Het is de maandag voor de vastelovend en in het gouvernement aan de Maas in Maastricht wachten dan alle jubilerende vastelovensverenigingen vol spanning op de vastelovenskampioenen van 2019. Eén voor één werden ze geknoeveld door het provinciebestuur onder leiding van onze gouverneur Theo Bovens. Laten we snel naar binnen gaan samen met de bemanning van de Blauw Shoot uit Heerlen die de vastelovend deze week overal aankondigt. Van harte welkom bij het Knoevelement 2019. Hooglustigheden, prinsen, prinsessen, vorsten, hertogen, opperceremoniemeesters, hofnaren, hapsjaars, kretsers, adjudanten, hofdames, moedemakers, moeljanen, presidenten, voorzitters, vicevoorzitters, majoretten, kapiteins, bemanningsleden, aan u, dames en heren, vastelovensvrienden, vastelovensvriendinnen, hete gast in de feestzaal van het Limburgs gouvernement, es welkom een oprechte Limburgse vastelovens. Salut samen. Tada, tada, tada. Even vooraf, dames en heren, gemerkt, dit is volle bak. We hadden geen plaats meer voor een echt zittingenorkest, dus moeten we maar zelf voor de touche zorgen. We zien met meer dan 500 man, dus dat zou moeten lukken. En een rul tot je allemaal voor niks ziet binnengekomen, bombarderen je genoeg tot hulporkest. En je hebt misschien in de gezet gelezen over de invloed van een gouverneur. De hand van Theo Bovens stond in de gezet. Nou dan, dat is deze hand. En als die hand zo deed, dan roep je uit volle borst met me goed. Tada, tada, tada. Nog eens, even oefenen. Tada, tada, tada. Kijk, dat noemen ze nu invloed hebben. Dan heb ik ook bijzonder welkom in hun eigen huis. De leden van gedeputeerde staten. Hubert Makkers, Lies 1, nummer 3. Hans Teunissen, Lies 4, nummer 1. Joost van Akker, Lies 5, nummer 2. Erik Geurs, Lies 6, nummer 1. En Ger Koopmans, Lies 1, nummer 1. En de leden van Provinciale Staten, dat zien er 47. Max Ruiters, Lies 1, nummer... Oh nee, laat maar zitten. De leden van de directie heet ik van harte welkom met in het midden Jan Smelen, die dit jaar, dames en heren, 38 jaar bij de provincie zit. En in de zomer toes gaat zitten. Dat leek me ook in een toesweert. Geweldig. En natuurlijk, daar zien ze weer. Welkom aan de jongens, de ambassadeurs van de Limburgse vastelovend uit de schoonste, misbruisende, dynamische, Burgondische, propere, bekende, culturele, intelligente, creatieve, veilige, groene, onttrekkelijke, warme, servicegerichte, betaalbare, internationale, burgervriendelijke, gastvrije en prachtige stad Heerlen. Tenminste, dat zegt de jong van Roemer altijd. De kapitein dus en de bemanning van de Blauw Shoot, de Blue Vessel, dat is blauwe boot, le bateau bleu, of op zijn Heerlens gezag, de blauwe schuit. Ja. En natuurlijk ook van harte welkom aan de besturen van de TVK, de LVK, de NUL, de LVKA, de KVL, de BCL en de SLV. De BCL, dames en heren, voor het eerst met hun nieuwe voorzitter, moet er ergens zitten. Dat gaat vanzelf wel stoon. Burgemeester Jos Hessels uit Ex-Zusteren. Dat zit er al. De breedste bond van Limburg met een prijs uit het smalste stukje van Limburg. Ja, Jos, dat is echt het anders dan bij de SLV. De smalste bond van Limburg met de breedste prijs van Limburg. Burgemeester Roman Vlekje van Landgraaf. Roman, van harte welkom. Sinds de kerstmis prominent kandidaat voor het tv-programma Camping Live Zuid-Limburg. Vanwege de schoonste standplaatsen voor caravans en woonwagens.
die heer de lui recht voor het gemeentehuis, recht onder de vensters van zijn ambtenaren aanbeet. Dames en heren, een toets voor Ma en Jos. Wat? Emiel, ik zei juist dat het zo goed is dat je de standplaats Heerlen aanbiedt aan al die ambtenaren van Sittard en Maastricht. Dames en heren, voor de kijkers thuis, dan moet ik even in de camera loeren. Ik denk dat ze daar zien. Fijn dat u via L1 of de livestream van internet met ons verbonden bent. We zenden dit programma op tv niet meer rechtstreeks uit. Dus ik neem het u niet kwalijk als u pas over een paar dagen om mijn grapjes gaat lachen. En woont u in het buitengebied en kijkt u via Canal Plus satelliet, dan neem ik het u helemaal niet kwalijk dat u niet om mijn grapjes lacht, want u ziet dat programma dan toch niet. En als u niet via glasvezel internet kijkt, dan neem ik het u ook niet kwalijk als u wat langzamer lacht, want dat ligt erg gevoelig. U kijkt dus nu naar het knoevelement uit het gouvernement aan de Maas in Maastricht voor het jaarlijkse eerbetoon, de blijk van aanhankelijkheid van de Limburgse bevolking aan hun gouverneur en het provinciaal bestuur. Wij hebben een prachtig live orkest dat u, beste kijkers, een oorverdovende carnavalsgroet brengt. Dus allemaal welkom, dames en heren, bij het knoevelement. Via knoevelen eerst de Limburgse vastelavondskampioenen, maar er zijn daarneven gekomen om het provinciaal bestuur in het algemeen en speciaal mij, uw gouverneur in het bijzonder, te knoevelen. Het is tot ik de natuurlijke bescheidenheid van een Maastrichtenaar bezit. Anders zou dit evenement al lang het knievelement hebben geheten. Knievel is immers zuidelijk dialect voor snor en knoevel heeft twee betekenissen, knuffel en knuist. Dus ik heb een knoevel aan mijn hand en een knievel op mijn lip. Een knoevel kan wel een knievel hebben, maar een knievel heeft geen knoevel. Je kunt vanavond mij de knievel wel knoevelen, maar ik, uw knoevel, kan u niet knievelen. Alhoewel, knievel is zuidelijk dialect voor knevelen, voor binden. En mijn taak is u vanavond te binden. Dus, als uw knoevel met knievel, hoop ik u te kunnen knoevelen en te kunnen knievelen. Maar je komt niet vanavond wel knoevelen, maar alsjeblieft niet knievelen. Emiel, ik zei zojuist dat je van mijn snor moet afblijven, maar je kunt mij vanavond wel knuffelen. Dat is het. En dames en heren, wat ik bijzonder apprecieer is dat ik u ook mag welkom heten de nieuwe bisschop van Limburg, onze eigen Monseigneur Harry Smeets. In Venrooy bekend van de stijlvolle vastelavondsmessen en de scherpe humoristische teksten bij de Pielhazen. En zich dat samen met de burgemeester het humoristisch duo vormde. Mijn Monseigneur Harry, als ik dat zo tegen u mag zeggen, je hebt ook op L1 TV een duetje gezongen met Marleen Rutte, die u, weet je nog, die gitaar in haar hand duwde. Weet je dat nog? Oh, ik heb ze helaas niet bij me. En lui, dat Limburgse duo, Marleen en Harry, of eigenlijk zeg maar de Limburgse Ellie en Rickert, die zongen met de ganse studio 5 broden en 2 vissen, is dat niet wonderbaar? 5 broden en 2 vissen, is dat niet wonderbaar? Magnifiek, monseigneur. Magnifiek, want dat liedje zingt ons college namelijk ook iedere dinsdagmorgen. Maar iets andere tekst, hè heren. 5 deputés en 2 die vermissen. 4 vierde altijd feest. 5 deputés en 2 die vermissen. Dat was ons college. 5 deputés en... Ja, dat ga je nog weer, wacht even. Nee, ik heb niks gedaan. 5 deputés en 2 die vermissen. Dus 7 zien het er geweest. 5 deputés en 2 die vermissen. Nog een maand en klaar is Kees. Bedankt Daan, Twan, Marleen en Bob. En monseigneur, prachtig, prachtig. Dat verhaal in de kathedraal na uw wijing. Dat van dat herderschupje. Weet je dat gezien, dames en heren? Dat ging meteen al viraal op internet. Toen is nog achter in een kast gevonden, zag er dat zilveren schupje hoe ik vroeger met in de zand gespeeld heb. Lui, loert dat in 7 ogen toch dat is vurig. De kleine Harry op zijn huukjes in een zandbak in Born met het zilveren schupje in de hand. Ziet je dat vurig? En monseigneur, dan leed je dat schupje denken aan uw bisschopstaf van hout, verguld met een S-vormige krul en een verstevigde handgreep moet je ook nog kunt optrekken. Dat vind ik nu zo chic. Dat vond ik zo'n schoon verhaal, dames en heren. Zo prachtig, zo magnifiek. Ik heb echt moeten janken. Ik kan niet anders zeggen. Dus ik doe eens ook de kast in. En ja, daar vond ik ook nog mijn uitschupje. Want dit pionierschupje moest ik als verkenner iedere keer metnemen op trektocht.
En dan zie ik dan mos. Dan zat ik me op mijn hukjes. En daarna begraafde ik mijn grote commissie met dit schupje. Lui, ziet je dat vurig? De kleine Theo op zijn hukjes in het bos, met het schupje in de hand. Dat was toch zo chic. Dat gaf zo'n schoen, zo'n prachtig gevoel. Dan moet ik eigenlijk nog altijd om janken. Emiel, ik zei zojuist dat jij het best nog ver zult schoppen. Ja, dames en heren, je vraagt je natuurlijk af... wie in godsnaam de Emiel is, de eerste keer de vertaling nu heet. Emiel Ratelband is het niet. Nee, ik heet hartelijk welkom de stand-in van de burgemeester Ralf Kreewinkel van Heerlen, de heer Emiel Roemer. Ik zei zojuist Emiel. Ach, dat heb ze wel verstaan, jongen. Tot L1, dames en heren, ook nog moest bezuinigen en daar een minder buitenkampioenschappen in doet zenden, moet ik ook germ gratis gaat extra lang spreken. En las ik nu dus even een stukje tekst in van 2013, 14, 15, 16, 17 en 18. Want je hebt hem al gezien, hij is er weer. Als hele een stand-in kunnen hebben, dan moet ik er ook een hebben. Mag ik u voorstellen aan mijn eigen sidekick, Theo de Tweede. Ook wel D. van Mich genoemd. Niet te verwarren met D. van Mich, want die zit daar en die zit hier. Je hebt gezien dat D. van Mich zich gaat opvallend heeft gekleed. Kijk, als mijn sidekick moet hij mij ook altijd corrigeren en aanvullen. Dat is zijn taak. En sinds ik met nieuwjaar hij in deze zaal een wit hesje heb aangetrokken, zit hier in de proteststand, de contramin. Hier is het levend bewijs van de verruwing, de verhuftering van de vastelavond, die door steeds meer artiesten helaas via liedjes op ons wordt overgedragen. Nu eens zo'n liedje, ja, hou mij op de kist. Hou mij op die kist, hou mij op die kist, tot de look te binnen is. Dat is toch niet nodig, dames en heren? Dat is al die agressie in de vastelavond, dat huurt zich niet. De kind zou ook veel zachter op die kist houden. Of als Big Benny zingt, riet op die tap. Waarom toch aan die tap rieten? Dat is toch niet nodig? Dat is toch veel te agressief? Als je toch rustig aan die hendel kunt dat beer even gauw. Of seks met die kale. Waarom toch zo ruig, dames en heren? Waarom is dat nu nodig? Tenminste, kunnen die mensen ook gewoon een pruisje opzetten? Dat is toch geen punt? En als die wielnakken zingt, ro, ik lust niet, ro. Waarom niet even gekookt of gegrild of gebakken? Het is toch zoveel zachter? En we hebben shit aan de lui. Mijn leef vastelavonds gewoon dat agressief smieten met poep. Dat is toch niet meer van deze tijd? Als het dan toch gebeurt, is er nog altijd een bisschop en een gouverneur met een schupje. Belt us gewoon even, dames en heren. Dames en heren, we gaan gauw weer met het verwelkomen van zeer bijzondere gasten. Wat dacht je van mevrouw Anna Bekkers-Kokke uit Roosteren, nu uit Maastricht? Nu weet ik niet hoe ze zit. Hoe zit? Daar gaan ze, ja, gaan ze achter. Geboren in 1920, dus met 98 jaar. De oudste vastelavondsgek vanavond in het midden. Ze is geboren wie de eerste vrouw in Nederland nog moest gaan stemmen. Ja. En vrouw Anna wil al haar gans leven, 98 jaar lang, wil ze al prinses worden. En dat is er nu ook toegezag. Als ze 100 wordt, dan wordt ze tot prinses uitgeroepen, is dat toegezag. En om daar al een beetje te laten wenen, is ze hij. En roepen weer al uit de ganse zaal, leven prinses Anna de 100ste, hiep hiep hiep. Hiep hiep hiep. Hiep hiep hiep. Dat heeft ze al gaat gewinst, ze zwijt al terug, geweldig. Over 2 jaar zit je weer welkom en dan krijg je een ander kleurbenkje, dat ligt even op. En via de televisie breng ik een vastelavondsalu met u allemaal aan prins Lars ten Ierste van den Dreumel uit Horst, die na het uitroepen ernstig krank is geworden. Via de microfoons, of misschien wel via de log, klinkt ook voor hem als hart onder de riem, leven prins Lars ten Ierste. Hiep hiep hiep. Hiep hiep hiep. Hiep hiep hiep. Zo, dames en heren. En nu, na al dat welkom, beginnen we voor ons rustig aan het toespreken van u, heren van de Schuut. Vandaag met de rugdekking van uw woornummend burgemeester Emiel en met een geheim mentaal wapen. Want uit Gooibronnen heb ik begrepen dat de Schuut en de bemanning door niemand minder dan monseigneur Harry Smeets vooraf is ingezegend. Tenminste, dat heb je gemeend. Je dacht dat. Maar de bisschop heeft alleen maar in het Latijn zitten prevelen wat je niet hebt verstaan. En hij heeft toen de schienbeweging gemaakt, nog één en dan gewoon van. Maar wat wel geholpen heeft, zien al die mails en die brieven van gewone en boetegewone Limburgers die zich afvragen, en ik lees er eens even een paar voor,
Gouverneur, waarom zeikt u zich toch altijd die van Heerlen af? En komen wij van Hoensbroek daaruit nooit aan de beurt? Of, lieve gouverneur, u heeft het steeds over de windbuilen uit Heerlen. Is het geen idee om het over de windmolens in Blerik te hebben? Kijk, en daar heb ik nog gedaan. Waarom heeft de situatie in Nummenschat-Venlo besproken? Of Gennep, of Vermunt, of Griensveen, of ex-zuster, Jos, had ook een kind. Dus ik aan de slag en ik had me echt voorgenomen, dames en heren, om vanavond niet mee over Heerlen te beginnen. Geen woord. Helemaal niks. Negeren. Gewoon links laten liggen. Boete beschouwing laten. Erover zwiegen. Sloot op de mond. Vergeten. Geen woord meer aan voel maken. Inslikken. Tju, wat is dat lastig. Maar ja, als ze het niet meer maar zo hebben over de koempels, die heel werken vroeger in de koel, dan kunnen ze het eigenlijk ook een grapje mee maken over de Champions League voetbal van VVV en Venlo. Hè. Want die spelen juist, ook in de koel. Hè. En als ze een grapje mee maken over de boeterink, die wordt aangelegd door Heijmans, dan kunnen ze eigenlijk ook een grapje mee maken over de burgemeester van Weert, die 2 dagen met een pruik undercover door de stad heeft gelopen. Want ja, die mens die het juist, ja. Ook Heijmans. Ja. En als ze een grapje maken over de mislukte herindeling van Heerlen met Landgraaf, ja, dan kunnen ze eigenlijk ook een grapje mee maken over de diepe en vurige liefde tussen Geleen en Sittard. Want daar is de fusie. Juist, wel geluk. Ja. Ja. Nou, dat zien die van Sittard. Zo is de haas een gele hesje van gaan trekken. Genoeg gezongen, beschouw dat maar als compensatie, dames en heren, voor de rap met Holy Moly van verleden jaar. Die rap vermicht ik ook meteen viraal of viral. En zuig wat er gebeurde, er kwam geen nieuwe editie meer. Holy moly, shit, the end. En Emiel kwam uit Brabant en die besloot dat het grote evenement in december in de binnenstad van Heerlen een begrijpelijke, een volkse, een proletarische naam moest krijgen in Heerlens dialect. En dat hoort dus Wintertijd Heerlen. Wie verzint ze zo gaat? Wintertijd Heerlen. En zoals Albert Verlinde boven Erve Dorens, Linde de Mol, Gaston en Caroline Tenze met de warme chocomel, met de postcode kanjertruc op de koffietiet het Pancratiusplein oprijden, gaat wind laten weien en zonder ook maar 1 cent achter te laten weer vertrekken. Dat lege gevoel, dames en heren, reup Wintertijd Heerlen op in de rest van Limburg. Emiel, ik zei zojuist dat de winter altijd een kanjer van een tijd is in Heerlen. Hier ziet nu, is dus alles die naam ook wel weer gauw gewoon veranderen. Dat denk ik ook. Tada! De gedicht van het gele hesje. Zit je niet gans content? Beschik je eigenlijk over te weinig cent? Zit je in de shit en heb je een MSR-probleem? En voel je gevangene van een fout systeem? Dan kan het zien tot je zo wiet gaat, tot je uit protest je heil zoekt op de straat. En die autoriteiten een stevig duidelijk maakt tot je de zin en het plezier ziet kwijtgeraakt. En in Limburg hebben we hier nog een andere mogelijkheid om de hoeghieren te beroven van hun waardigheid. Door ze 3 dagen gewoon weg te schikken. Ze tot veer hun foute beweringen kunnen doorprikken. En die mogelijkheid is bij ons al eeuwenlang de carnaval. Hoe de prins als hofnar in tekst en zang de waarheid weet te zeggen en ongenoegen een stum geeft. Met humor, niet agressief, niet zonder perspectief. Maar gericht op een goede samenleving voor iedereen, hoe men zich geren zuid en men held van een. Dus dat u gerust een geel hesje aan. Een hesje aan in de geel kleur. Want u, daar is ook de vastelavondvuur. En daarom, als in Limburg de hesjes een voes maken en de arm de loggen gaat, dan huur ik u en gans Limburg samen kwaken. En zo is het. Dames en heren, tenslotte, het wordt tijd om de bühne vrij te maken, want ik huur die hesjes al roepen. Rutte weg, Roemer weg, Bovenzogen weg. Dat laatste wordt overigens heel erg lastig, want kijk, burgemeesters die geven de sleutel van hun stad en hun gemeente zomaar aan van de prins en gewoon dan 3 dagen lang gewoon op vakantie. Maar ik, och Germ, deed het ganse jaar op te schoeften en te zwoegen, te zweten en te zuchten, och Germ, zich van de ene receptie naar de andere ontvangst moet slepen, 27 keer asperges en 19 keer wild moet eten. Och Germ, als enige wakker moet blijven als ze staat te vergaderen, dag en nacht,
24 op 24, 7 op 7, 12 op 12. Voor u allemaal veerdig moet stoon en het in de rug krijgt van het dienend leiderschap orgeren. Ik kan de macht al niemes overdragen. En dus is dat Theo II, die van mij, want aanstaande zaterdagnacht krijgt hier om 11 minuten na 12 de macht van dit ganse huis overgedragen. En het mag dus overal mijn sidestick, weet dat? Dat gaat heen, maar krijg je nu niet doen, dat komt er helemaal. En geen mens in Limburg die het verschil zal merken. Dus, dames en heren, welkom op de Medal Plaza van Limburg. Hoeveel is kampioenen gaan kloevelen en ze de medaille gaan overhandigen gemaakt door kunstenaar Twan Dekkers uit Blering en IJsde op basis van de door hem ontworpen kunstaffiche. Dames en heren, gans verlegen door uw waardering aan mijn adres en gereurd door het gejuich van mijn vrouw en van de rest, roep ik u, volk van Limburg, bij deze op, met of zonder steek of prinsenmuts op uw kop, om samen dat hemelse vies, die vastelavond te vieren en om de juiste essentie daarvan te lieren. Tot samen vieren slijt op iedereen die in Limburg is, of ze nu uit Molenhoek, Mesch, Madrid of Mumbai is. Want die kleuren roet, geel en groen op ons gezicht, laten verschillen verdwijnen tussen u en mij. Laten we ons weerdes en tradities versterken, zodat iedereen hij te gast aan ons kind merken tot dit een bijzonder stukje is van Nederland. Hoe plezier gaat met chariteit hand in hand. Niemand in Limburg zou aan de kant moeten blijven staan. Dan heet iedereen op Assere Gonzag weer kracht om door te gaan. Goeide dus de door, dames en heren, dat verordeneert de van mij, de charmeur en ook ik van ganse harte, uw bovenste beste gouverneur. Vastelavond samen. De handen op de schouwers en dan
Ik ben net terug van schoolkamp. Kamperen. Wie heeft dat ooit uitgevonden? Kamperen is als de tent sluiten. Dat is toch ook nooit leuk? Weg van alle luxe. Geen bad, geen televisie, geen wifi en tot overmaat van ramp ging de directeur ook nog eens mee. Over wifi gesproken, onze directeur, die is zo dom, die struikelt zelfs nog over draadloos internet. De mis van alles op schoolkamp. Maar één ding, dat heb ik niet gemist. Pap en mam. Maar helaas, daar gingen ook juffen en meisjes mee. En natuurlijk de directeur. Maar goed, vol goede moed, een koffer vol slotspullen, snoep, chips, drinken en kleier, vertrokken we op de fiets. Wat? Sorry, zei je koffer? Ik bedoel natuurlijk een rugzak. Maar nee, bij kamperen huurt geen koffer, maar een rugzak. Man, volgens mij is het gewoon de naam van de persoon die het uitgevonden. Rugzak. En zijn broer het sloopzak. Wat een ellendige dingen. En in de rugzak pas ik nog eens veel minder. Dat snoep, dat moos mij. Dus de overbodige kleier heb ik er maar uit gegooid. Maar dan denkt ze dat ze klobbes met die rugzak op die rug. Nee, daarboven komt nog de tent. Daarboven komt de sloopzak. Denkt ze dan dat ze klob is? Nog steeds niet. Dan komt zo'n lekker dun campingmatrasje. Want die slopen zo lekker. Schijt goed, geef mij maar zo'n dubbeldiep campingmatras van thuis. Maar goed, 40 kilometer, 1 lunchstop, 4 plaspauzes en 3 lekke banden verder komen we aan op het kampeerterrein. Wat bleek? Er waren huisjes. Huisjes, wat heerlijk. We hoefden geen tent op te zetten en hadden direct vrije tijd. Maar waarom noemden ze dan eigenlijk een kamp? Ach ja, boeit niet. We gingen met de hele klas verstoppertje doen. Onze juf vroeg of ze ook mee mocht doen. Ik zei, juf, dat heeft toch geen zin? Vrouwen boven de 40, die zoeken ze toch niet meer? Wist je dat 20% van alle leraren onder behandeling is bij een psycholoog of een psychiater wegens psychische klachten? Maar wat nog veel erger is, dat betekent dus dat 80% van alle leraren nog onbehandeld rondlosloopt. Send de Wilde. Als hier de muziek met is daar lekker klinkt, iedereen bergt uit zijn normale ritme spreekt, dan kunt weer het gevoel, ja wie kent het niet, het is een soort magie. Het ritme van de youths is voor Oslo en plezier, taal is goed beschreven en zo doen we dat hier. Het ritme over scholen, ieder en al muziek, dat maakt ons de soep uniek. Is een druppel hier, joh, dan tikt is steeds weer af. Hier ding dat is zeker, een gek gestusschap. Het tempo werd bepaald, ik slut er flink op los. Het ritme hier is begos. Ritme van vaste of het noordos, aan sneller slot. Ritme van vaste of
nooit zo verloren. Als handelsbrief die shaken, als iedereen beschikt. Nou Limburg, is die ritme. Nou Limburg, is die ritme springt. No, maar huren En blijf niet aan de kant. want het ritme stroomt nou dubbels in de zand. Europees muziek die zit al dagen in de kop. Dus hier kan niks tegenop. Nou, kom maar, Ronnie. Als we slanke kleuren, dan komt er een moment dat dit mooie ritme ook werden en erkent. Dit zal ons niet breken, dus ritme kom maar vlug. Dit vaste loven terug. Ritme van vaste loven, nodos, hard snelle slok. Ritme van vaste loven, dat zal nooit zo verloren. Als handelsbrief die shaken, als iedereen beschikt. Nou Limburg is die ritme. Nou Limburg is die ritme springt. En we gaan zakken. Ritme van vaste loven, nodos, hard snelle slok. Ritme van vaste loven, dat zal. Ritme van vaste loven, nodos, hard snelle slok. Ritme van vaste loven, dat zal. Nooit zo verloren. Als handelsbrief die shaken, als iedereen beschikt. Nou Limburg is die ritme. Nou Limburg is die ritme springt. Ons handelsbrief die shaken, als iedereen beschikt. Nou Limburg is die ritme. Nou Limburg is die ritme. Verrek is mooi uit Venrooy. Leef volk van Limburg. Goedenavond. Nou, ik zie nog allemaal kijken. Wow, wat sta je toch voor een decadent manneke. En ik moet ik zeggen, dat heb je goed gezien. Dank je wel. Hier is voor u de enige echte jeugdgouverneur van Limburg. Tijke Bovens. Je zult vast denken. Jeugdgouverneur van Limburg. Daar zou ze toch wel een slummerik voor moeten zien. Beste gek! Het is juist wie mijn opa altijd zei. De stomste boeren hebben de dikste erpel. Mijn naam is Tijke. Mijn broer heet Lijke. En mijn zusje Marijke. Ja, dat eindigt alle drie op eiken. En als onze papzus, begreep ze dat meteen. Ja, een paar maanden geleden, op een zondagmorgen, telefoon. Ja, ik spring op mijn bed, ren naar de telefoon. Hallo, spreek ik met de familie Smeets? Ik zeg, nee, je kalt met Tijke Bovens. Oh, sorry, dan ben ik verkeerd verbonden. Ik zeg, nee, erg meneer. Moest toch opstaan, want de telefoon ging. Nou, ik roep weer terug in bed. En wat denkt je? Weer telefoon. Ja, ik spring op mijn bed, ren naar de telefoon. En zeg, hey apenkop, dus weer het verkeerde nummer gedraaid. Hurig op eens. Zik manneke. Zo protsen niet tegen de gouverneur, hè? Ik zeg, de wat? De gouverneur?
Weet stiegt dan niet wat een gouverneur is? Zijn dat misschien die pannetjes? Hoe we met kerstmis het vlees in bakken? Nee, dat is een goer metstel. Ik ben een hele belangrijke man. Ik ben de baas van gans Limburg. Ik zeg, dat ken ik niet. Dat is mijn tante Katrien. Johan mam zei gisteren nog. Die tante Katrien, die meent dat ze de baas van gans Limburg is. Maar, meneer de gouverneur, hoe verbelt je eigenlijk? Nou, verzoeken namelijk de jeugdgouverneur. En omdat Stig, juist wie mij, tijken bovens hits, lijkt Stig mij wel een geschikte kandidaat. Jo, de dag daarna word ik door in een taxi opgehaald en naar het gouvernement gebracht. Ik loop naar binnen en begon gelijk iedereen te feliciteren. Komt zo een mevrouw op hakkenscheun naar mij toegelopen. Hebben hij toch niks te vieren? Ik zeg, jawel. Kijk maar op dat bordje boven de balie. Daar staat receptie. Tata, tata, tata. Jo, en ook al is mijn verhaal een hoop sjaalekal, ik wens je allemaal een geweldige carnaval. Limburg, af! Kijk wie zijn handjes hield. Kijk wie zijn handjes hield. En de oorkonde. Tada, tada.
Dank je, G. Peter. Uit Bob. Ja, goedenavond allemaal. Ik moet echt zeggen, het is een jongensdroom dat uitkomt bij hier te staan. Hè. Op het gouvernement en dan niet over werken. Hè. Of je de man niet is, dat dagelijkse kosten. En een bijzin van de blauwe shoot, hè, geweldig. Ja. Ik vind dat hij toch het magisch, hè, die blauwe shoot. Hè. Zeg, dat is toch mooi als ze zo'n moment in die leven kunnen bereiken. Hè. Dat ze van gekkigheid niet meer weten wat ze met een tijd moesten. Tada, tada, tada. En dan gaan ze weg op zijn blauwe boordjes zitten. Hè. Dat is alleen jammer dat ze van Heerlen zien. Hè. Nou, nee. Of wie zijn Heerlen zeggen, hè. Ook al ben je van Heerlen en heb je een schubbig gezicht, je kan nog altijd zeggen, ik kom gelukkig niet uit. Tada, tada, tada. Grevenbig. Hey, die vraagt me altijd, ze zeggen zo'n kampioenschap, levert dat nu gaat op? Ik zeg, helemaal niks kan ik je vertellen. Echt, helemaal nul. Ja, dat is niet helemaal waar. Ik heb van de vereniging, van de LVKA, die doen het organiseren, heb ik een reis gewonnen in Rome. Die heb ik aangeboden gekregen met Karel Fiddlers, die zit achter ook, dat is de voorzitter van de LVKA. En Theo Bovens. Ben ik naar Rome. Ja, Theo is een vriend van me, ja. Ja, op Facebook, hè. Dan ben ik met Karel en Theo even naar Rome gegaan. En dan zegt Karel, ik weet ergens een koffietentje zitten. Dan kreeg ze de allerlekkerste cappuccino van gans Italië. Weer de heren, we komen er binnen. Zit er de oud-president van Italië, de Berlusconi. Hè. En we komen er binnen en de Berlusconi, hey Theo, wie gaat het? En Karel en ik, we kijken ons aan en denken, wat is dat dan nu? Hè? En we lopen weer, komen langs het operagebouw, komt er de blinde operazanger, weet je nog wel weer? Andrea Limoncelli, ja. En dat zuurt niks, hè. Met Theo had er gezien, hè. Hey Theo, boksouwe zetten. Ja, op zijn Italiaans, hè. En ik kijk Karel aan, ik denk, wat is dat dan nu? Dat schuift zich toch niet, hè. Op een gegeven moment zegt Karel, kom, zetten we gewoon naar de Pietersplein, we gaan naar de pauze kijken, hè. En er staan duizenden lui op de plein. Ja, zegt Theo, wacht je even, zegt ik even boven op de balkon de pauze aan. Ik zeg, Theo, doe normaal, man. Ik zeg, mensen, dat de pauze ziet als iets staan. Ja, zegt Theo, wacht maar eens even. En dan Theo de lucht naar boven en op het balkon geeft hij de pauze aan toe. Ik stond er met Karel met volle mond, vol verbazing er te kijken. Op een gegeven moment stuurt me een Japaner aan. Zegt, waar is dat man met dat wit patchje even Theo eigenlijk? Je gaat niks meer te wensen.
tent. De groeten van plezier, de zetels voor zich weer. Als ze in de zoekkoel zit en verrekt is goed op wit, als ze schoenen die voor die alles ziet, waaronder het verpit. Ja, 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 ja. Nee, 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 nee. Als de dier is de veld en de kinder goed vertelt, dat die naast zo'n schillen met de vaste lovensdag op geld. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Wat doen we? Buurt ze gebeten uiteraard. Stuur de vaste lovens als ik kan. De goede vierstem. Goede volgers alles geven ten. De vriendschap voor het leven ten. Gelukkig zijn we met 4 dagen lang aan het buffet. Goede vierstem. Goede iedereen de kindse ten. Ik ga niet meer te winsten ten. De goede van plezier. De zetels voor zich weer. Als de baby zit gestrest, tegen op dinsdag sms, of de dorst van vrienden al en nog steeds niet is gewenst. Ja, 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 ja. Nee, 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 nee. Als de buurman het niet flikt, als ze op dat net vertrekt, die de voicemail in te spreken, dat die hoes is afgefikt. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. En huurt ze gebeten uiteraard. Stuur zijn vaste lovens als ik kan. Heb de goede vierstem. Goede volgers alles geven ten. De vriendschap voor het leven ten. Gelukkig zijn we met 4 dagen lang aan het buffet. Goede vierstem. Goede iedereen de kindse ten. Ik ga niks meer te winsten ten. De groeten van plezier, de zetels voor zich weer. Met de groeten, met de groeten, met de groeten, met de groeten, goede volgers alles geven ten. De vriendschap voor het leven ten. Gelukkig zijn we met 4 dagen lang aan het buffet. Goede vierstem. Goede iedereen de kindse ten. Ik ga niks meer te winsten ten. De groeten van plezier. De zetels voor zich weer met de goede vierstem. Goede volgers alles geven ten. Wer niet geeft tegen op ik, ik echt niet aan ik. Ik wil altijd plezier. De zetels voor zich weer. Wonderwel! Dames en heren, ik weet niet wie het u vergaan is. Leef Limburg. We hebben een fantastisch gouvernement gemaakt om tot voor fantastische kampioenen hebben in deze schoen provincie. En die komen hij om geknuffeld te worden, eigenlijk om te laten zien tot veer als Limburg van ons kampioenen houden. En om tot de kampioenen eigenlijk ook een beetje van Limburg houden. En tenslotte, dames en heren, wil ik ook uw respect hebben geren voor alle lui die zorgen tot weer een propere en veilige vastenavond vieren in Limburg. En dat zien de lui die op de ambulance zitten, dat zien de lui die in de brandweer zijn, dat zien de lui die van de politie zien. Die zorgen ervoor dat we een veilige vastenavond in Limburg hebben en die verdienen het respect van iedere vastenavondsvriend. Ik wil ook voor hun een fantastisch applaus. Windbrons, eikenhout, nachtegaaltje zingt, over Masse korenveld, lied des Limeriks klinkt, waar de hond des herders schalt, langs de beekjes hoog, daar is mijn vaderland, Limburgs dierbaar oog. Daar is mijn vaderland, Limburgs dierbaar oog.
Leven de Limburgse vastelavond, hiep hiep. Hiep hiep. Hiep hiep. Vastelavond samen.